Er wordt altijd vol verwachting uitgekeken naar Prinsjesdag. Maar vaker wel dan niet eindigt het in een teleurstelling. Je bent altijd hoopvol voorafgaand aan Prinsjesdag. Alleen het is wel zo dat Zeeland er vaak bekaaid vanaf komt als dan de plannen worden ontvouwd. En verder in deze uitzending breekt deze stokroos het wereldrecord. En het is aanpoten voor kraamverzorgers. Goedenavond. Zeeland maakt zich op voor Prinsjesdag en de miljoenennota volgende week. Al zijn de verwachtingen na de val van het kabinet niet heel hoog gespannen. En bovendien is Zeeland er de afgelopen jaren maar bekaaid vanaf gekomen, is het oordeel. Tijdens Prinsjesdagen kijken Zeeuwen altijd gespannen toe wat de troonrede en miljoenennota nou echt oplevert. Feest was het toen tijdens een van de laatste Prinsjesdagen de bevestiging kwam dat de Westerschelde-tunnel gedeeltelijk tolvrij zou worden. En ook kwam er geld voor het openbaar vervoer in Zeeland. Maar dat was het dan ook wel zo'n beetje. Je bent altijd hoopvol voorafgaand aan Prinsjesdag. Alleen het is wel zo dat Zeeland er vaak bekaaid vanaf komt als dan de plannen worden ontvouwd. Die Westerschelde-tunnel is het punt wat we meteen naar voren kunnen brengen. Alleen er zijn heel veel andere punten. Ja, ik kom er niet zo snel op. En als er punten zijn, dan is het zo dat ze nog niet zijn uitgevoerd en dat we nog moeten wachten op de uitvoering. De afgelopen Prinsjesdagen kwam er geen duidelijkheid over nieuwe kerncentrales in Zeeland. En dat zal dinsdag waarschijnlijk niet anders zijn. Ja, elke keer kabinetswisselingen en uitstel. Ja, nu weer de val van het toch al gevallen kabinet. Ongelooflijk. Ja, dat gaat allemaal niet helpen en we blijven maar in onzekerheid zitten. De afgelopen Prinsjesdagen leverden ook geen oplossing voor de stikstofuitstoot in ons land. Wat een deel van de woningbouw en de boeren lam legt. Als we kijken naar stikstof, dan heeft het vorige of het huidige kabinet, maar wat er nog van over is, heeft echt zwaar ingezet op we gaan het stikstofprobleem oplossen. Nou, er is niks gebeurd. Zeeuwse bedrijven en industrie hopen dat de komende Prinsjesdag voor hen eindelijk wel iets brengt. We kijken ook nadrukkelijk naar bijvoorbeeld het kabinet van hey jongens, pak eens door op een aantal dossiers. Waterstof is er één, maar ook stikstof, de netcongestie, de energievoorziening, energieprijzen. En die zit de industrie niet alleen in de weg. We zien nou echt dat bedrijven afschalen, productie stilleggen of investeringen naar het buitenland brengen. Een voorbeeld is heel duidelijk is Dow Chemical die de kraker tijdelijk heeft stilgelegd. De basis van een hele keten van productiebedrijven die ze daarin ten neuze hebben. Veel Zeeuwse bestuurders waren wel blij verrast toen de koning in de troonrede sprak over de nota elke regio telt. Er zou meer geïnvesteerd worden in provincies en niet alleen maar in de Randstad. Nou, elke regio telt, een paar jaar geleden. Zelfs de koning had het erover. We dachten nou, we komen in beeld. De euro's die komen onze kant op om de leefbaarheid ook in de niet-randstedelijke gebieden zeg maar, op peil te houden. Maar ja, de boter moet nog altijd wel bij de vis. Veel beloven, weinig geven. De verwachtingen zijn dan ook niet hoog gespannen voor komende dinsdag. Zeker niet met dit demissionaire kabinet. Het is natuurlijk een kabinet wat eigenlijk op de winkel past. En ik verwacht eigenlijk geen grote maatregelen. Ik verwacht dingen vooruit te schuiven, landelijke niet de beslissingen maken. En we hebben nog steeds dat er nauwelijks woningen kunnen worden gebouwd door dat stikstofverhaal. Probeer dat nou eens op te lossen. Ja, ik verwacht, nou het gekke is, wij verwachten nou niet eens meer veel van de komende Prinsjesdag. Zo teleurgesteld zijn we over de afgelopen jaren. Nou, ik denk het wel. Ja, ik denk het wel. Er zijn nog nooit zoveel jongeren lid geweest van de bibliotheek in Zeeland. Vorig jaar kwamen er 460 jeugdleden bij. Ik denk dat de toename vooral komt doordat de bibliotheek veel diverser is in het aanbod. Veel meer activiteiten en wij zijn ook veel meer op scholen vanaf het begin bij de basisschool. Zelfs voor schools zijn wij aanwezig en ook allerlei samenwerking met het voortgezet en hoger onderwijs. Een jeugdabonnement is gratis, daarna moet iemand betalen en haken veel mensen af. De Zeeuwse Biep wil die mensen binnenboord houden met een gratis pas tot 29 jaar. Het biedt ons ook de gelegenheid om die groep die voorheen vooral schoolgeoriënteerd hier naartoe kwam, dat die ook straks in aanraking komen met het hele diverse aanbod binnen de bibliotheek. In totaal zijn er in Zeeland bijna 60.000 jongeren lid van de Biep. Bij de jachthaven in Sint-Annaland is vanmorgen een overleden persoon uit het water gehaald. Mensen op een boot vonden het slachtoffer. Het is nog onduidelijk wat er is gebeurd. Medewerkers van de forensische opsporing doen onderzoek naar de doodsoorzaak en naar de identiteit van de persoon.
Hier was het een rondje walcheren, maar Gert-Jan Nieuwenkamp staat aan de vooravond van een nieuwe monstertocht. De Middelburger zwemt komende week van Noord-Ierland naar Schotland. Een afstand van 34,5 kilometer. Eerder stak hij ook al het kanaal over tussen Engeland en Frankrijk. Nieuwenkamp zwemt voor het goede doel, voor een organisatie die zich inzet voor het leven in de zeeën. En mocht hij het redden, de zwemtocht van Noord-Ierland naar Schotland, dan is hij de derde Nederlander ooit die dat deed. Vooral de watertemperatuur is een ding. Het is koud, tussen de 13 en 15 graden. En hij zwemt gewoon in zijn zwembroek. Is hij lang genoeg of niet? Om te weten of deze stokroos naast de Grote Kerk in Veren de langste van de wereld is, moest hij eerst worden omgezaagd. Ligt ze helemaal recht? 5,26 meter. En dat is net te weinig voor een wereldrecord. Dat is geen teleurstelling, maar we hebben in ieder geval een veersrecord. Dat kan ik wel met zekerheid stellen. En de verzorgers hebben er eigenlijk maar weinig werk aan gehad. Dat is het leuke. We hebben eigenlijk weinig aandacht aan geschonken. Behalve dan die stokroos van onder Versteven. Dat zwiepte in alle winden, want we hebben heel wat stormen gehad. Heen en weer, maar heeft het uitgehouden. De smaak hebben ze hier in ieder geval te pakken. Volgend jaar wordt er een nieuwe poging gedaan. Ja hoor, we gaan proberen om hem nog langer te krijgen. De zomerdrukte is over zijn piek heen, maar niet in de kraamzorg. In de zomer worden de meeste baby's geboren. En door een personeelstekort dat er toch al is, betekent dat flink aanpoten voor de kraamverzorgers. Hey, ben je wakker? Dag, kleine Leo. Kraamverzorger Jolande van Enenaam heeft haar handen er vol aan. Sinds juni dit jaar zijn er meer dan 300 baby's per maand in Zeeland geboren. De zomermaanden worden dan ook gezien als de drukste van het jaar. Door het hele jaar heen zie je natuurlijk wel pieken, maar in de zomer is het altijd erger. Er worden altijd meer baby's geboren op de een of andere manier. Ja, en met dat dan ook nog personeel op vakantie is, zijn er gewoon grote tekorten. Landelijk was het zelfs code rood. In Zeeland konden de kraamverzorgers het net aan bolwerken, maar wel met aanpassingen. Zo krijgen gezinnen lang niet alle zorguren. Jolanda draait bijvoorbeeld bij 2 gezinnen per dag. Ja, dat wordt zeker gekort. Dat kan niet. Als ik 2 gezinnen draai, dan hebben zij dan ongeveer 30 uur per week. En dat is niet meer de 49. Daar had Nina Gideons ook last van. Zij beviel eerder deze zomer van een zoontje en moest haar uren delen met een ander gezin. Ik heb dat niet per se als heel belastend ervaren. En dat is denk ik ook wel omdat het bij ons ook best wel goed ging met de hulp van Jolanda. En ik ook de situatie hoorde waarom het gedeeld moest worden. En ik vond het alleen maar fijn dat we daarin dat andere gezin ook zorg zou krijgen. Vanwege het tekort aan personeel moest ze op tijd zijn met de aanvraag van kraamhulp. Ze vroeg na 8 weken zwangerschap de kraamhulp aan. Een vriendin van mij had me daar al wel op gewezen. Die werkt ook als verloskundige. Dus ik was me er wel bewust van dat er personeelstekort was op het moment. Maar ik wist niet dat het ook echt zo erg was dan dat Jolanda toen vertelde. Dat er ook echt een gezin was die gewoon niemand had. En het is belangrijk dat de kraamverzorger genoeg momenten heeft bij het jonge gezin. Bijvoorbeeld bij het helpen en zien of het geven van borstvoeding goed gaat. Al wil je eigenlijk liever meerdere voedingsmomenten in de dag kunnen observeren en zou je graag op de achtergrond langer aanwezig kunnen zijn om de hele situatie goed in te kunnen schatten. Kijk, zijn er grote problemen in een gezin, dan kunnen er altijd extra uren worden geïndiceerd. En dan gaat de zorg gewoon langer door. Maar er zijn ook gezinnen die met minder toe kunnen. En dat kan dan ook. We leveren dus nu zorg op maat. Voor Jolanda blijft het voorlopig nog druk. Ze verwacht pas minder baby's in november. De dag begon met zonnige periode, ook al wel wat bewolking. En vanaf de middag vielen er buien. Af en toe stevige. Het werd maar 18 graden. Morgen ook enkele buien. Ook dan kan het flink regenen, hier en daar onweren. En er staat opnieuw veel wind. De dagen erna zijn ook herfstachtig. En meer over het weer hoor je zo meteen van Jules. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.